Hey, superleuk dat je kijkt. Vandaag gaan we het hebben over Unstoppable Domains. Hoe jij zelf ook een crypto domein kunt kopen, kunt verkopen, een website kunt maken, contactgegevens kunt toevoegen en dergelijke. Dus kijken we mee. We gaan meteen beginnen. En je opent in je browser unstoppabledomains.com en hier kun je een crypto-domein of een NFT-domein kun je hier kopen. Er zijn een paar verschillen ten opzichte van traditionele domeinnamen. En één verschil is dat er inderdaad, zoals de website al zegt, no renewal fees op zitten. Met andere woorden, vroeger kennen we domeinnamen en elk jaar betaal je daarvoor. Deze domeinnamen betaal je eenmalig en daar blijf jij, mits je ze niet verkoopt, de eigenaar van. Het werkt wel ietsje anders dan bij traditionele domeinnamen, maar dat zal je gaandeweg ook helemaal merken. Stel voor dat je nog geen domeinnaam hebt gekocht, dan kun je hier net als bij een andere domeinnaam gewoon zoeken. Dus stel voor dat je zegt van nou, wij gaan zoeken op, ik noem maar wat, hondenboek. Ik doe maar even willekeurig iets. En dan zie je dus dat deze nog allemaal vrij zijn. Dus hondenboek.x, .crypto, .coin, .wallet, .bitcoin, etc. zijn nog allemaal vrij. Behalve blockchain, oh, die is nog niet beschikbaar. Stel voor dat je .coin wil kopen voor $40, dus als eenmalig. Dan doe je add to cart, continue. Dan vul je dit helemaal in en zo kun je de domeinnaam eigenlijk kopen. Stel voor dat je ze al gekocht hebt, dan ga je hier naar domains en dan ga je naar My Domains. Hier zie je de domeinnamen die op dit account gekocht zijn. En stel voor dat we zeggen, nou, we doen even Zeeland NFT. Dan gaan we naar manage toe. En we willen deze gaan verkopen en koppelen aan OpenSea. En OpenSea is een NFT marktplaats eigenlijk, waarbij je ook cryptodomeinen kunt verkopen en kunt verhandelen. We zitten nu in Zeeland NFT en hier kun je eigenlijk je eigen profiel opmaken. Dus hier kun je een NFT toevoegen. Je kunt ook gewoon een profielfoto toevoegen. Dat gaan wij even doen. Ik heb hier het logootje. Doe ik even een Pix. Display naam. Hier kunnen we alles doen. Hè? Dus hier kunnen we zeggen, kan mijn eigen naam zijn, Maria Capon. Het kan onder Pix zijn. Het kan onder SOMC zijn. Ik doe hier even Maria Capon. En hier zetten we, hier kan je alles kwijt wat je zelf wil. Locatie zetten we ook even op Zeeland. Een publiek e-mailadres, dat mag. Kan info@pix zijn, maar ik doe nu even info@somc.nl. Je kan hier nog een privé e-mailadres doen. Hier kan je nog doorlinken met je Twitter. Dus hier zou ik ook weer @pix Zeeland kunnen doen, maar ik doe nu even Maria Capon. Die moet ik even bevestigen. Dan vraagt hij toegang tot je Ethereum wallet. En in dit geval doe ik MetaMask, daar klik ik op. En MetaMask is eigenlijk een crypto wallet die je installeert als een Chrome extensie. Nou, dan doen we teken. Dus dan zeggen we eigenlijk een soort van dat we akkoord zijn. Hij vraagt ook toegang tot de Coinbase wallet. Nou, dat is niet meer nodig, dus dat negeer ik even. En dan klik ik hier op Verify. Dan gaat hij naar mijn Twitter account. Dan moet ik even bevestigen dat ik het ben. En op het moment dat hij geverifieerd is, dan wordt hij ook zichtbaar. We kunnen ook ons YouTube kanaal er nog invoegen. Dus dat gaan we ook even doen. Dan doen we hetzelfde. Hier kiezen we het juiste account. Toestaan. En hier zie je dat deze geverifieerd is. Hetzelfde kan nog voor je andere social accounts, maar op zich is dit prima. Dan zie je hier zo View Profile, dus daar gaan we even naartoe. En dan heb je ook je eigen URL hierin, unstoppabledomains.com/d/zeeland.nft. En hier zie je dan eigenlijk jouw eigen Unstoppable Domain profiel, zeg maar. Dan gaan we weer even terug naar Unstoppable Domains en dan eigenlijk je eigen manage pagina. En hier zie je het al, hier zie je website. En dan kiezen wij de bovenste, create website using templates. Het kan even zijn dat er een soort van vertraging in zit als je je profiel net hebt geüpdate. Op het moment dat die weer beschikbaar is, dan zie je ook de gekleurde button. Dus dan klik je daarop en dan zie je create website. En hier kun je kiezen het type template. Eigenlijk kun je hier kiezen of je een persoonlijke template wil, een for sale template of coming soon. Wij doen for sale, stel voor dat we deze willen verkopen. En dan heb je eigenlijk, doet die maakt Unstoppable Domains meteen een website van en dan ziet hij er zo uit. Als we dan ook meteen naar preview gaan, dan is dit dus je Zeeland.nft website. Nou, we willen hem iets anders.
Maar je ziet eigenlijk hoe snel dit al gaat. Op het moment dat we zeggen, nou, we willen hier de tekst anders, dan zie je hier eigenlijk super simpel gewoon de buttons die je zelf kunt editen. Dus op het moment dat je naar toptekst gaat, dan staat er hier de domain name. En dan kan je hier bijvoorbeeld zeggen, ik noem maar wat, beste deal ever. Kan je nog in de kleuren doen. Dus op het moment dat je huisstijlkleuren hebt of wat dan ook, kan je er allemaal mee spelen. Save changes. Nou, en dan staat hier meteen de tekst. Dus het is eigenlijk een soort invuloefening. Ook dit kun je nog helemaal aanpassen op het moment dat je dat wil. Nu te koop. Stel voor dat je het in het Nederlands wil. Nou, hier kun je dus alles eigenlijk aanpassen wat je wil. En op het moment dat je contactdetails, gaan we ook even doen. Hier zetten we maria@zoc.nl. Deze hoeft niet, dus die vink ik uit. En hier kun je ook nog de kleurstellingen aanpassen. Dus stel voor dat ik alles naar een andere kleur wil. Dan kan ik ermee spelen net zolang ik dat wil. Op het moment dat ik zeg, ja, daar ben ik blij mee, doe ik weer even een preview. Dan zeg ik, nou, prima. En dan gaan we door naar het volgende onderdeel en dat is Sell Domain. Dus stel voor dat je je domeinnaam wil verkopen. Dan heb je in Unstoppable Domains heb je eigenlijk twee opties. De eerste is List for Sale binnen hun eigen netwerk, binnen hun eigen platform. Of je kunt, je kunt het verkopen op OpenSea, dus eigenlijk een soort NFT marketplace. Stel voor dat we zeggen List for Sale, die willen we. Dan klik je daarop en dan zeg je oké, klopt dit allemaal? Dit klopt. En dan doe je List for Sale. Dan vraagt hij nog even connectie tot je wallet. Dat doen we. Moet je even bevestigen via je betreffende wallet. En dan doen we hetzelfde op OpenSea. Dan ga je naar het List for Sale op OpenSea. Dan opent je OpenSea account. Als je die nog niet hebt, maak je die aan, zodat die kan connecten. En dan op het moment dat je hem te koop zet, wordt die gekoppeld aan jouw OpenSea account. Waarbij anderen dus zien dat die te koop is. En zo kun je dus supersnel je eigen domein via Unstoppable Domains kopen. Wat je dus concreet nodig hebt als je eigenlijk dit wil gaan doen, is 1. Is een domein via Unstoppable Domains. 2. Is een login via OpenSea. En 3. Is een wallet. Dus bijvoorbeeld Coinbase of MetaMask, net wat jij fijn vindt. Die stappen zul je nog even moeten ondernemen. Maar op het moment dat je dit volgt, kun je dus eigenlijk ook heel snel weer je eigen Web 3.0 domein aanschaffen. Waarbij het grote voordeel dus is dat het een eenmalige aanschaf is. Heb je hier vragen over, hoor ik het heel erg graag. Heb je comments, plaats ze gerust hieronder. En ik zou het onwijs leuk vinden als je even zou willen abonneren op het ZOMC kanaal. Dankjewel!